Het is 2:30 en we staan in Cadzand bij het volgende stembureau. Laten we eens naar binnen gaan. Wat vindt u van de opkomst dit jaar? Nou, ik denk dat de opkomst hier helemaal niet slecht is. We zitten nu toch op 238, 240 kiezers. En gezien het feit dat er hier tussen de 500 en 600 komen en het daar nog vrij vroeg is, denk ik dat het best wel meegevallen resultaat goed zal zijn. Inderdaad. En heeft u veel ouderen gezien of toch meer jongeren? Nou, op het moment, ik zit nog niet zo lang, ik zit vanaf 2 uur hier, zijn er toch ook wel wat jongeren gekomen nog. Niet van 19, 20 jaar, maar de 30 zo. Zoals jullie zien zijn ze zelfs in de kleinere dorpen flink aan het stemmen. Op naar de laatste paar stembureaus. Het is 3 uur en we zijn in Nieuwvliet. Nog een paar stembureaus af te gaan. Hoe is de opkomst hier in Nieuwvliet? Goedemiddag. Nou, de opkomst is redelijk. We mogen op zich voor zo'n klein dorpje natuurlijk niet klagen. Ja, de rest, we hebben nog een uur of 6 te gaan nog, dus ja, kan nog van alles gebeuren natuurlijk. Goedemiddag, kunt u misschien als eerst even vertellen wie u bent? Mijn naam is Annemiek Jette en ik ben de burgemeester van de gemeente Sluis. Oké, en gaat u vandaag ook nog stemmen of heeft u al gestemd? Ik ga zo meteen stemmen. Ik ben nu bezig met een rondgang langs een aantal stembureaus en ik ga stemmen zo meteen in Sint-Kruis. Dat weten ze nog niet zelf, maar dat ga ik daar wel doen dan. Wat vindt u zo belangrijk aan stemmen? Ik vind het heel belangrijk dat er een goed lokaal bestuur is en dat mensen daarin hun wensen en verlangens kunnen aangeven. En daarvoor moet je gaan stemmen. Ook bij dit stembureau is er weer veel opkomst vandaag. Ben benieuwd wat voor uitslag dat vanavond gaat worden. Het is 4 uur en we staan bij een van de 2 stembureaus in Oostburg. Eens kijken of Oostburg ook zo fanatiek gestemd heeft vandaag. Goedemiddag, hoe is de opkomst vandaag hier in Oostburg? Voor zover wij dat kunnen beoordelen, denken we dat er toch een redelijke opkomst is. Heeft u zelf al gestemd of gaat u misschien nog stemmen? In de loop van de morgen heb ik zelf ook gestemd, ja. En vindt u dat er genoeg promotie aangedaan is hier in Oostburg om een goede keuze te maken? Ik vind persoonlijk dat het erg moeilijk was om tussen de verschillende partijen, zeker tussen de plaatselijke partijen, te onderscheiden. Hoe is de opkomst vandaag in Oostburg? Ik zou het niet weten hoe het in Oostburg is. Hier zitten wij op dit moment, en dan is het nu 4:10, zitten we op 33%. Dus we hopen de 50% te halen. Heeft u veel jongeren gezien vandaag of toch ook eigenlijk meer de ouderen vandaag? De jongeren die zitten denk ik voor een groot deel op school. Want die heb ik nog niet gezien, maar ik ben ervan overtuigd dat die straks in drommen deze kant op komen. Dit is het laatste stembureau dat we vandaag bezocht hebben. Het is nu nog even afwachten op de uitslag, maar die ziet u vanavond bij Kikker TV.